Vrijdagavond was het D-Day voor onze Black Arrows, de nationale ploeg in het dameshandbal, die in Sporthal Alverberg in Hasselt begonnen aan hun kwalificatieronde voor het wereldkampioenschap 2025, waar ze het terrein op moesten tegen Kosovo. Een eerste maal dat ze konden deelnemen aan een kwalificatieronde. En zo was ze toch wel afwachten of ze sterk genoeg waren tegen dit Kosovo. Stevig begin van de Kosovaren, 1-3, maar de Red Wolves rechten terug met een 3-3. We spelen dan 5 minuten. Na 10 minuten gaan we naar een 4-6. Halfweg de eerste periode vergroten de bezoekers hun voorsprong naar 4 goals, de 6-10. Met nog 10 minuten op de klok gaan we naar een 9-12. De thuisploeg is op het einde van de eerste periode wat aan het weggeven, maar beide teams scoren nu wel snel achter elkaar. Evert Zoller! En tegenscoren van nummer 15. Rustig gaan we uiteindelijk met een 7-puntenkloof. Werk aan de winkel voor de Black Arrows met de 12-19. De Belgen gaan goed van start in de tweede periode, al blijft het achtervolgen daar de Kosovaren ook blijven scoren. 15-21 na een kleine 6 minuten. We zitten ondertussen 6 minuten later met de 19-24 op het scorebord. Net over halfweg periode 2 scoren de Belgen de 21-26. Nog 5 goals te gaan. Nog 10 minuten op de klok staan er ondertussen. 22-27, dan is nog alles mogelijk. Later gaan we naar een 24-27. Ja, Paul Pilsen! Het verschil blijft echter 3 goals. Het is Kosovo dat het laken naar zich toetrekt na een verdienstelijke wedstrijd van onze Black Arrows. Eindscore 28-32. Sarah Marteleur, ja, het was zover, hè? De WK prekwalificatie. Het is een nederlaag geworden, maar jullie kunnen eigenlijk wel met een goed gevoel van het veld stappen. Ja, ik denk het wel. Maar anderzijds was het misschien ook wel dichterbij dan dat we dachten, waardoor het ook wel weer zuur is, denk ik. Dat we toch wel nog veel progressie kunnen maken en dat we, denk ik, de tweede helft was beter, maar in de eerste helft nog niet hebben kunnen laten zien wat er eigenlijk in het team zit. De training zat er veel meer schoen in, denk ik. En ik denk dat nu de stress een beetje heeft meegespeeld, de eerste helft. En natuurlijk, Kosovo, je ziet heel veel speelsters met heel veel ervaring in goede competities. De balbehandeling allemaal net iets sneller, zeker in die eerste helft. Gedurende pakweg 10 minuten hebben zij de kloof gemaakt. Ja, dat klopt. Zij straffen ieder puntje af.
Ofwel met de bal door te geven, ofwel met een tegenaanvaldoelpunt. Daar zijn wij nog niet. Daar moeten we eerlijk in zijn naar onszelf toe. Maar ja, dat weten we. En we kunnen alleen maar blijven werken. En nu voor de volgende wedstrijd en dan voor de volgende campagne. Nederland-Tonische, een nederlaag tegen Kosovo. Maar mag ik zeggen, een nederlaag met perspectief? Absoluut, denk ik. Ik denk op dit moment is het voor iedereen nog wel een beetje een teleurstelling. Want je speelt toch thuis. Ja, je gaat een wedstrijd in om te winnen. Ik denk dat je geen enkele wedstrijd in gaat om te verliezen. Dus het blijft nu nog wel even een teleurstelling. Maar we moeten gewoon snel die klop opschakelen. En als we zeggen met perspectief, absoluut. Ik denk, het is de eerste wedstrijd voor ons dat wij op dit niveau spelen. Voor heel veel meiden de eerste internationale wedstrijd. Als we nu, denk met hoeveel doelpunten? 5 doelpunten verschil? 4? 4 doelpunten verschil verliezen van een goed team zoals Kosovo. Denk ik dat dit zeker een goede eerste stap in een mooi proces is.